We zitten natuurlijk midden in het vastelavondseizoen. En dan hoort hij, wie breekt de week, aan tafel natuurlijk een echte prins en prinses en ook een vors. Ze komen uit heel. Samen doen ze met een aantal medemensen, zeg maar, mede-collega's, medezangers. Vormen ze de koraalknallers. Nou, geweldig. En wat hebben ze bij zich? Een wisselbeker. Want mensen, ze hebben gewonnen. Proficiat allemaal. Ja, dankjewel. Geweldig. Wie bijzonder was dat? Als we dat aan de vors vragen. Ja, het was natuurlijk een geweldige feest. Ja, chic. Echt wel. Ja. We kwamen natuurlijk allemaal persoonlijk niet met het gevoel van, oh, wij moeten gaan winnen. Nee. Maar natuurlijk gingen we op het podium staan van, we gaan de mensen entertainen. Ja. En het is altijd natuurlijk altijd een mooi cadeau als je wint. Ja, van de 8 groepen die meededen. 7. Van de 7, oké, zit hier gewonnen, hè? Ja, geweldig. Ja. Maar je zegt, we zijn er gewoon een beetje vrijblijvend ingestapt. Hè? Vorig jaar hadden jullie nummer Och, wat maken doet. Maar jullie hadden nu toch wel een stevige voorbereiding gehad, las ik, Samora. Ja, klopt. Vorig jaar zagen we hoe leuk ze het vonden om het te doen en ermee bezig te zijn. En toen hebben we heel veel gehad van, maar hoe gaan we het dit jaar dan doen? Wat kunnen we nog anders aanbieden en hoe kunnen we het voor iedereen toegankelijk maken? En dat hebben we gedaan door workshops te organiseren. Dus schminken, trommelen, op het podium staan. Dansen, presentatie. Dansen. Ja. Zodat iedereen met kost doen. Ja, precies. Dus dat was wel ons doel. Insteek. Zoveel mogelijk te kunnen bereiken erin. Ja. En dat is geslaagd. Zeker, dat is zeker geslaagd. Ja. En hoe lang zijn jullie daarmee bezig geweest met het hele traject? Zijn jullie naar de studio geweest? Ja, kun je daar wat meer over vertellen? September zijn we zelf begonnen met gesprekken met de bewoners. Wat is voor carnaval, vastelavond. En begin januari zijn we echt gestart. Dus naar de studio toe met haar. De workshops iedere week gedaan. En uiteindelijk 8 februari hebben we dan het VKVB gehad. Ja. Wie is de band dan onderling? Als ik net in het busje zoog wie het ging, hebben die een ontzettend leuke band. Ja, wie ook met haar, maar die ook onderling samen opgebouwd. En toen bereik samen gaat. Hè? Ja, zeker. Dus samen een proces doormaken. Ja. En dan dit resultaat. Ja. Prins en prinses, kijk eens hier. Wie is dat? Niet alleen prins en niet alleen prinses, maar ook nog winnen. Wie was dat? Nou, ik had ooit altijd mijn wens om prins te worden. Ja. En ja, we zijn een koppel. Ja. En toen had Peter, dus de organisatie daarvan, die had ons toen voor de carnaval ons gevraagd of we prins en prinses wilden worden. Ja, en toen hoefde ik niet lang meer van na te denken. Nee, het was meteen dat doen we weer. Ja? En dan zo binnenkomen met de eerste prijs. Ja. Precies, want je bent nu en prins en je hebt een dubbel prijs, hè? Ja, en dan kan ze de carnaval goed beginnen. Nou, dat denk ik. Dan geeft ze de vastelavond goed in, ja. En voor dicht dan? Ik ben voor de eerste keer prinses, dus eigenlijk nog nooit geworden. Maar ik dacht zo gaat van ik wil het proberen. Dus ik vind het wel leuk dat ik het toch met mocht doen voor de eerste keer. En dat ik het nog nooit met heb gemaakt. Dus ik vind het best wel fijn. Ja, dan kan ik plezier maken, dansen. Ja. Dansen en zingen tegelijk. Ja, zeker. En wat iedereen om me heen, wie hebben die gereageerd? Ja, die wisten dat al een beetje. Was het al was al een beetje bekend. Nee. Omdat sommigen niet de mond kan haaien dan. Oh. En dan kwamen ze naar mij toe, werd toe prinses. Ik zeg, hoe werd toe het niet meer? Dus ja. Maar wel leuk, toch? Ja, wel leuk. Ja, schoon. En je ziet ook allemaal schoon versierd zijn. Je hebt schoon t-shirtjes aan. Met de koraalknallers. Ja. En dan ook allemaal confetti. Zelf gemaakt. Goed zo. Wat leuk. Ja. Want jullie zijn allemaal lid van de vastelavondsvereniging De Klungeleers. Klopt dat? Ja. Wat is dat voor club? Want ik ken hem niet. Dat is van Koraal Sint-Anne. Oké. Goed zo. En hoeveel leden heeft die club? Iedereen moet meedoen. Iedereen moet meedoen. Okay. Jazeker, ja. Nou, en wie ging dat dan naartoe gaan dan? In de dag zelf? Ja, vond je het spannend? Ja. Jawel, maar wij eerst allemaal op de algemene ruimte kwamen ze bij elkaar. Samen schminken, dan hebben ze het er samen over, wat gaan we doen. We waren op het theater en we hebben er een feestje gebouwd totdat we op mochten. Door een feestje gebouwd en dan nog verder gegaan.
En ik denk dat dat ook het mooie van de ganse dag was. En dat hield niet op, hè? Want Nee, we hebben nog steeds feest. iedere dag feest. We gaan weer verder met dat feest. Ja, want er staat nog van alles op het programma, of niet? Hoe gaat je nog allemaal naartoe? Wat gaat je nog allemaal Dat gaan we metmaken? nog allemaal doen. naar Maastricht maandag. Kijk eens Ja, aan. en morgen komt L1 naar ons toe. Daar. Ja. Zo. Het L1 heeft jullie ook gevolgd, hè? Ook voor een serie op L1, maar ook voor de NCRV begreep ik. Dat wordt nog landelijk uitgezonden. Ja. Dus jullie worden nog echt beroemd. Geweldig. En naar Maastricht gaan ze naar de Blauwe Chute. Weet je nog wat dat is? Nee, Nee? Dat is een hele grote boot. is dat een boot? Dat is een boot. De Blauwe Chute is een boot. Ja. Hoe weer gaat het niet? Dat is een traditie in het zuiden. Ja, Die komt ook... ja, we mogen op de boot. ja. Dat is me niet verteld. Ja. Dus doe dat al. Wel een boot op het droog, hè? Dat is niet, dat ligt niet in het water. Nee? Maar laat Nee. dich maar verrassen. Ja, is goed. Maar ik wil wel zeggen, ik ben wel trots. Ja, natuurlijk. Dat mogen we ook echt zien. Ja. Ja, Maar zeker. nog een ander ding, hè? Jullie hebben ook niet alleen een heel mooi optreden neergezet, en heel uitgebreid voorbereid en een prachtige show neergezet. Ik heb even teruggekeken op YouTube. Complimenten. Maar jullie hebben ook een hele mooie videoclip erbij gemaakt. En daar zaten allemaal bekende mensen in. Ik zat te kijken, ik denk, wat gebeurt er nou? Wie zaten er allemaal in, Maurice? Ken je ze? Zeg maar, de hele clip wat ook mee heeft gedaan aan een optreden. Ja. Natasja zat erbij. Ja. Ik natuurlijk. Zo en ook diverse andere, zeg maar, feestgangers zou ik het even feestelijk benoemen. Ja, dat waren feestgangers, Johan. Ja. Uiteraard. Ja. Maar Maar om echt een heel entourage. groot verhaal samen te vatten, ik ben zo trots op het team waar we samen mee op het podium hebben gestaan. Goed zo. Echt, mijn complimenten daarvoor. 100%. Oh, wat fijn. Ja, dat smaakt naar meer. 100%. Ja, volgend zijn we jaar van het weer. Ja. steen. Ja, dat geloof ik. Ja. Zijn er nou nog optredens die gepland zijn? Want ja, ik kan me voorstellen dat je denkt, we hebben nu een hit, we hebben gewonnen. Gaan! Ja, ze mogen vertellen eens even. Ja, maandag hebben we sowieso gaan we dan nog weer optreden. Maar waar we samen ook heel goed naar kijken is, wat is voor hen ook leuk en wat kunnen we gaan doen. Ja. Dus daar hebben we natuurlijk nog gewoon vastelovend, ook gaan open wat. En dat moet ook wel leuk blijven, want het is, wat zei ik hier in de bus ook al, het is veel wat we doen. Het is super een hele mooie kans, maar dan moet het ook blijven. Dus we Ja, zijn wel ja, heel ja. bewust van wat we samen met haar samen doen. Wat kennen we aan? precies. Ja, natuurlijk. Ja. Mooi. We zijn eigenlijk wel heel benieuwd wie dat nummer nu gaat klinken. Dus we willen heel graag u uitnodigen om dit te gaan zingen voor ons. Heb je daar zin in? Ja. Ja? Oké, nou, het regent confetti. We gaan er nu naar luisteren en we laten ons verrassen. Het regent confetti, het regent plezier. Met vasteloven, ieder wat zien meneer. Nog in de kleuren, het is een festijn. Het regent confetti, het lucht in het trein. De straten zijn wit met papier in de log. Iedereen danst, er zijn er genoeg. Want flitsen met de dagen vult nu op alle lu. En ook op alle lagen een heel goeie buur. Het regent confetti, het regent plezier. Met vasteloven, ieder wat zien meneer. De nog in de kleuren, het is een festijn. Het regent confetti, het lucht in het trein. De menigte juicht, de muziek is zo hel. Iedereen gelukkig en springt op zijn vel. Dus laat de regen vallen op straat en onze kop. Dan staan we weer met z'n allen gekleurd weer erop. Het regent confetti, het regent plezier. Met vasteloven, ieder wat zien meneer. Nog in de kleuren, het is een festijn.
Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond en Oomktime Roermond.